Goedemorgen allemaal. Het is vandaag maandag. Het is 5 december. Maar ik heb Sinterklaas al gevierd. Vorige week vrijdag met Sans familie. Dat was heel erg leuk. Ik ga vandaag werken thuis. Gewoon, ik moet wel dingen over samenwerkingen volgens mij. Of ik moet even alle borden gaan krijgen. Want... En even een routinetje gaan starten. Want... Ja. Oh ja, en ik heb vanmiddag een laserafspraak. Daar ben ik ook heel erg benieuwd naar. Oh ja, en vanavond blijft Merel eten. Morgen blijven komen Annelina, Sofie en Bo. Woensdag komen Sofie en Bo weer. Dus ik heb echt een helemaal leuke week. Ik heb even een chill outfitje aan. Love it. En ik ga nu even boodschappen doen. Het is 12 uur. Zo, hoe laat is het? 1:15 al. Ik vind mijn Christmas lights bij mijn bed zo cute. I love it. Ik ga even boodschappen halen. Ik moet voor vanavond. Komen Merel en Maggie eten. Dus wil ik even boodschappen verhalen. Ik denk dat ik zalm ga maken. En wortelfrietjes uit de oven. Uit de airfryer. En broccoli, denk ik. Ook uit de airfryer. Wordt een airfryer dag. Maar goed, ik ga nu lekker mijn jas aan. Ja, deze kamer is nu echt een rommel. Dus daarom kan ik hier even niet werken nu. Cecile, een nieuwe kast is binnengekomen. Misschien weten jullie nog wel de vorige week vlog dat we deze kast dus probeerden. Maar Cecile de kamer probeerde te doen. Maar dat lukte niet. Maar nu staat hier haar nieuwe kast. Dus die gaan we vanavond in elkaar zetten. Ook nog eens. Ja, dan wordt het huis steeds meer af. Het wordt echt steeds beter. Ik heb ook nieuwe gordijnen besteld. Die komen dus nog later binnen. En dat is het eigenlijk allemaal een beetje. Oh ja, en ik heb vanmiddag dus een laserafspraak. Daar ben ik heel erg benieuwd naar. En ik wil eigenlijk ook nog vanmiddag even sporten. Maar dat wilde ik dus eigenlijk om 1 uur doen. Maar zo, ik ga om 2 uur sporten. 2 tot 3, 3:30 thuis. Nou, dan red ik wel. Ik ga om 2 uur sporten dan. Het is inmiddels 4 uur. Ik ben terug van de sportschool. De sportschool was echt zo druk. Dat je echt gewoon... Wat is het over het licht? Ja, wat is het gewoon niet meer leuk. Zeg maar, ik kon niet squatten, ik kon niet deadliften, ik kon niet leg pressen. Dus ik heb allemaal een beetje cardio gedaan en zo. Nou, ook best. Ik ga snel douchen en zo, want je moet altijd allemaal helemaal geschoren zijn als je dus je laserafspraak gaat doen. Oh ja, ik moet nog even de overeenkomst tekenen. Maar goed, ik ben echt heel erg benieuwd. Ik ga dus mijn onderbenen doen, een beetje die lijn in mijn oksels. En dan 6 behandelingen. Nou, ik kom net terug van het laseren. En ja, het ging eigenlijk best wel goed. Ik vond het op sommige plekken wat pijnlijker als op andere plekken. Maar ja, het was op zich wel chill. Ik ben echt heel erg benieuwd naar de resultaten. Dus ja, dat gaan we natuurlijk pas over een hele lange tijd zien. Want ik ga 6 behandelingen doen. En dan moet elke keer 6 weken tussen zitten. Ik heb dus ook een kortingscode. En dan krijg je 10% korting. Dus ja, echt super chill. Ik vond de kliniek echt super fijn. Werd heel lief geholpen en zo. Dus ja, dat is sowieso chill. Ja, Merel en Maggie zijn er nu gezellig. Ik kom eten. Ik ben allemaal eten aan het maken. En Cecile is eindelijk heeft de kast. Nee. Super chill. Heel chill. Er zijn wat wortels in de airfryer. Ik hoop dat het lekker wordt. En dan hebben we aardappel en broccoli nog. Oh my god, het is helemaal geslagen. En heb ik zalm uit de oven. Ja. Yeah. Nee, doe even normaal. Oh. Oh jongens, looks so good. Kijk, de broccoli, aardappeltjes, de zalm en de wortels komen er nog aan. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag dinsdag en ik ga werken. Ik heb mijn scooter helemaal op. En ik ga er vandoor. Het is very cold, dus ik ben echt warm meegepakt. Floor en ik hebben net een kerstboom gekocht. Voor kantoor, helemaal leuk. Olai! Kijk hoe cute dit is. Dit is toch cute? We gaan dit even ja, mooi maken, want dit ziet er eigenlijk nog helemaal niet uit. Hallo allemaal, ik ben thuis van werk. En ik ben nu een pasta aan het maken met pasta aioli. Nou, ik ben olie, knoflook en peterselie. Super lekker, denk ik. Dus ik ben benieuwd. Oh my god, het ziet er echt super lekker uit. Dus met verse peterselie ook. Oh, slaat helemaal. Oh,
ga dit lekker opeten. Oké, ik ga het even voor jullie proberen. Ik heb dit nog nooit gemaakt, maar ik kreeg het dus echt all over mijn TikTok. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ik heb ook nog kipsnitzel gehaald, want ik dacht, misschien is het te veel pasta-achtig. Misschien moet ik wel even iets erbij. Dus dat ga ik waarschijnlijk ook nog eten, want het valt wel mee hoeveel het is. Kijk. Oké, okay, let's try it. Dit is niet normaal. Dit is echt niet normaal. Hier ga ik echt een TikTok van maken. Dit is niet normaal. Er zit ook parmezaanse kaas in en zo. Het is zoveel smaak. Had ik echt nooit gedacht. Echt nooit van mijn leven gedacht. Het heeft zoveel. Het is spicy, kruidig. Dit is niet normaal. Dit is echt niet normaal. Ik heb het echt op zo'n goede manier gemaakt. Ik weet zeker dat iedereen dit lekker vindt. Het is echt fucking chill. Ik weet niet of ik het op de officiële, traditionele manier heb gemaakt. Maar ja, boeien. Het is heel lekker. Mensen, ze hebben het Italiaans er altijd heel heftig in. Want dit is het niet. Maar het is gewoon lekker, boeien. Ik heb volgens mij nog in één keer mijn eentje gegeten thuis. Ik vind het heerlijk. Ik dacht wel, een beetje saai alleen misschien. Maar het is helemaal niet saai. I'm being my own best friend. Nou, ik heb wel te weinig gemaakt. Want je hebt natuurlijk, ik dacht 75 gram pasta is veel. Maar je hebt natuurlijk niet echt iets van tomaat of courgette of paprika. Weet je wel, er zit helemaal geen groente in. Shit. Heb ik weer geen groente vandaag. Nou, ik eet ook wel komkommer. Boeien, je hoeft ook niet elke dag als ik een pizza vereet, heb ik ook geen groente. Ik kan hier nog wel 5 borden van op. Bizar. Goedemorgen allemaal, het is woensdag en het is alweer 10:30. Ik heb vanochtend even wat content geschoten. Ik ben een wasje aan het draaien. Het zonnetje schijnt lekker. Dus ik ga lekker scooter op en ik ga sporten. Helemaal zin in. Dat ga ik doen. Het is inmiddels 3:15. Ik heb gesport. Ik heb content gemaakt. Ik heb helemaal productief. Ik heb heel veel wasjes gedraaid. Ik heb mijn ramen gezeemd. Ik heb stof gezogen. Nou, ik heb helemaal shit. Ik heb nu lekker een tosti die bijna is aangebrand. Ging weer aan de fout. Maar ik ben benieuwd of die lekker is. Waarschijnlijk wel. Ik heb met kaas kalkoenvlees. Oh my god. Cheesepool. Ik heb dus geen tosti ijzer, dus ik moet nog in de pan doen. Maar ik vergeet dan altijd mijn tosti. Het was helemaal zwart, dus moest ik het eraf schrapen. Waarom is de tosti altijd zo lekker? Ik zou dat gewoon niet. Ik kan dat echt elke dag eten en dat doe ik ook. Om werk ook altijd. En hele goede morgen allemaal. Het is vandaag donderdag. Het is vandaag echt een super heerlijke zonnige dag. En er kwam net toevallig een pakketje binnen. En ik zat er al op te wachten. Ik ben hier zo, zo benieuwd naar. Al mijn sieraden die ik altijd op heb, zijn van Bruna Label. En ik kreeg altijd heel veel vragen naar. Bijvoorbeeld deze ring. Deze ring. Deze oorbellen. Deze ketting. Gewoon alles is Bruna Label. En het chill aan Bruna is, het verkleurt niet. Het is goede kwaliteit. Het is wel wat prijziger. Maar ja, je krijgt gewoon echt de waarde terug van je geld. Omdat het dus
ja, gewoon niet verkleurd. Ik heb het altijd om met douchen. Ik doe het gewoon nooit af. Je ziet er gewoon altijd goed uit. Dus je hoeft niet elke dag aan sieraden te denken. Ik heb dus nu een nieuw pakketje binnengekregen. Ten eerste word ik gewoon altijd al helemaal blij van hun verpakkingen en zo. Dus ja, ik weet nu al dat het zo cute uit gaat zien. Want ik heb het al op Insta bij anderen gezien. Bruna is eigenlijk nu het perfecte moment mee te verwennen, vind ik. Want superleuk gift sets maken. En het, dus het wordt zo leuk ingepakt. En ja, dit is toch een te leuk cadeautje voor onder de kerstboom. Even serieus. Dus we gaan het even unboxen. Ik ga jullie laten zien wat ik heb. Ik ben echt heel erg benieuwd naar mijn items. Ik heb deze items nu denk ik al 2-3 maanden. En ik draag ze echt elke dag. Dus ja, ik ben echt gewoon Bruna fan. Bruna doet niet aan kortingscodes. Want ja, hun staan gewoon voor hun, wat hun aanbieden. I love it. Oh, het wordt zo leuk verpakt altijd. Als eerst hebben we hier dit zakje. Oh, dit is ook echt een super chill zakje om je sieraden in te bewaren. En wordt dat in hele leuke doosjes verpakt. Echt, de branding is zo on point. Dit wil je gewoon krijgen, zeg maar. Oh ja, hier zit die ketting denk ik in. Ja, hier ben ik echt heel benieuwd naar. Dit lijkt me zo leuk. Het is dus een gouden ketting. En er zitten dan wat, ja, pareltjes aan en zo. Echt heel erg leuk. Kijk hoe leuk deze is. Staat ook echt heel leuk samen. En ik hem ietsje korter doe. Zitten ze echt wat dichter zo bij elkaar. Heel erg leuk. Dus deze ketting. Dan twee ringen als het goed is. Deze is heel erg leuk. Gouden met pearls erop. Perfect. Dan heb ik nog een ring die is zo cute. Hoe cute is deze? Oh my god, dit is echt heel leuk. Look at these babies. Dit is toch te leuk. Ach, ik hou echt van ringen. Hoe meer, hoe beter. Maar deze zijn echt heel leuk allemaal. Dus heel blij mee. De linkjes zouden in de beschrijving staan. Dus dan kan je het even checken. En ik heb ook een kaars gekregen van Bruna. Dit ruikt zo lekker, maar hoe leuk. Een kaarsje erbij voor de feestdagen. Hoe leuk cadeautje ook. Dit is toch echt een te fucking leuk cadeau. Oké, dus nou, ook past ook helemaal leuk bij mijn interieur, deze stijl. Nou, heel erg bedankt Bruna. Ja, nou, wil je het eens zien? Check de linkjes in de beschrijving. Go shop. Go shop. It's almost Christmas. Vandaag, ja. Elke dag is donderdag. Ik ging letterlijk vanochtend naar werk en nu ben ik terug van werk. Ik heb hem even klaargemaakt. We gaan lekker uit eten met Daan en Nina. Bij Casa di David? Casa di David? David. Casa di David, denk ik. Lekker Italiaans. Helemaal zin in. Dus super leuke oorbellen van Naked in. En dit is de look. Heel koud. Blote buik, maar... we gaan zien. Deze blazer is van Worst Behavior. Deze is van Naked. En dan mijn Nikes. Eronder. Helemaal leuk. Nou jongens, ik zeg net, ik heb gewoon niet gevlogd. En ik wilde echt zo graag vloggen, want het was zo gezellig en we zaten op zo'n mooie plek. We zaten op zo'n mooie plek. Ik ga het nu even filmen, maar dit was onze view. Gewoon op de grachtjes. Dat is toch te leuk? Maar het was echt lekker, hè? Het was top. Zo lekker Italiaans. Ja, het is echt een aanrader. Hoe heet het ook weer? Casa di David. Casa di David. Casa di David. Oh, jullie liggen lekker op de scuba. Ja, nou, het was zo. Ja, het doe ik niet. Heel of blauw. Ziek erg allemaal. Het is vandaag vrijdag. Gisteren was echt super gezellig. En altijd wanneer het zo gezellig is, vergeet ik te vloggen. En dat vind ik zo kut, want... eigenlijk wil je juist die leuke momenten vastleggen. Maar omdat het zo leuk is, vergeet je te vloggen. En niet dat als ik vlog, dat het dan niet leuk is. Maar je denkt waarschijnlijk echt, wat heb je gedaan met je haar? Maar ik heb het dus gewaved. Met zo'n waver. En het is echt super goed gelukt. Ik denk dat het wel leuk is om het een beetje zo te dagen. Helemaal leuk. Ik heb vandaag echt niks gedaan. In ieder geval, ik heb echt gewoon heerlijk gechilled. Ik heb vanochtend even gesport. En ik merk dat ik... het sport hier echt helemaal kwijt. Normaal ging ik echt bijna elke dag sporten. Maar hier ga ik echt maar 2-3 keer in de week. En ja, die sportschool is wel chill. Maar ik moet gewoon heel erg wennen. En
de hele tijd alleen en zo. Ik heb liever eigenlijk gewoon een sportbuddy. Ik heb gewoon echt geen motivatie. Gewoon nul. Helemaal kut. Maar dat komt waarschijnlijk wel weer terug. Hoop ik. Laten we het hopen. Ik heb een bank besteld. Heel random, maar ja, ik moet gewoon een bank. En die komt hier. Dus hier komt zo een bank. En hij zegt ze vet leuk. En dan doe ik die stoel dan zo daar. Dus dan heb je een beetje zo'n hoekje. En hij is van de Weekamp. Ik ga jullie laten zien. Hij komt morgenochtend dus al. Echt bizar. Het is deze bank. Echt, I'm in love. En je kan er dus altijd nog een hokker of iets bij kopen. Want het is zeg maar een bank wat uit heel veel delen bestaat. Dus je kan altijd nog zeg maar dit erbij kopen. En dan kan je het dus aanzetten. En dan heb je dus een hoekbank. Dus dat kan altijd nog. Maar ja, helemaal chill. Dus ik kan echt niet wachten tot morgenochtend. En ik heb dan nu hier mijn eethoekje. Maar er komen dus nog andere stoelen. Wat vinden jullie van mijn haar? Ik vind het wel leuk, zo gewaved. Ik moet nog even make-up opdoen en het iets meer model brengen. Maar dan komt het helemaal goed. En vanavond heb ik heel leuk. Vanavond is Nederland tegen Argentinië. En dat ga ik kijken bij een feestje van mijn oude stage van 2 jaar geleden. En misschien kennen jullie Samantha nog wel. Samantha is een vriendin van mij van die stage die echt nog, ja, tot dag vandaag heel veel spreek. Dus ja, we waren allebei uitgenodigd. Dus het was wel leuk om daarheen te gaan. En het stopt er ook in. Het is echt super dicht bij mij hier. Dus ik kan er gewoon lekker heen op de fiets. Super chill. Maar ik ga me daar even op omkleden. En heb ik een pakketje gekregen van Chiquelle. Dat ligt hier allemaal. Met bizar leuk items. Dus dat ga ik jullie laten zien. En ik hoop dat ik outfit, dat ik iets aan kan doen. Dat ik dat vanavond aan kan doen. Want ik heb gewoon geen inspiratie wat ik aan moet doen. En het is gewoon koud. En ik weet gewoon niet wat ik aan moet doen. Dus ik hoop dat er iets leuks bij zit. Nou, ik heb in ieder geval heel veel leuke dingen. Dus ga ik even laten zien. Ik heb kortingscode Sarah25. Geef je 25% korting. Dus dat is gewoon 1/4. Dat is echt vet veel. Chiquelle had super veel leuke dingen, vond ik. Echt heel veel leuke dingen voor de kerst. Ook jurkjes en glitter en glamour. Maar ook gewoon heel veel basics en truien. En nou, deze ook van Chiquelle. Super chill. Dus ik ga ze even allemaal aantrekken en aan jullie laten zien. Ik begin trouwens even met deze oorbellen. Ze hebben namelijk ook allemaal leuke accessoires en zo. En hoe leuk zijn deze oorbellen? Deze zijn zo leuk. Misschien ga ik deze vanavond wel in doen. Maar echt heel leuk voor de kerstdagen. I love it. Als eerst deze top. Ja. Deze vind ik. Wat vinden jullie nou van mijn haar? Ik vind het dus wel leuk. Maar ik moet denk ik even make-up op doen. Maar deze top, jongens, even serieus. Ja, dit ga ik vanavond niet aandoen. Maar hij zit echt zo perfect. En zo leuk. Ik heb hier dus geen BH onder. Maar het is ook echt niet nodig. Zit echt mooi. Hoe leuk voor een festival, voor uitgaan. Ja, ik vind deze echt niet normaal. Hier ben ik echt in ieder geval heel blij mee. Super leuk voor de feestdagen dus ook. Dan deze blouse. Deze vind ik echt niet normaal, want let op. Die achterkant. Die achterkant is dus helemaal open. Wacht, echt tot hier gewoon. Super vet. Dus hij echt heel los wel. Dus ja, je moet wel uitkijken met je boobs. Maar als je gewoon niet... Dit ga ik vanavond niet aan. Dan mag ik juichen. En dan gaat het helemaal omhoog. Maar ook heel leuk voor uit eten, voor uitgaan of voor een feestje. Dus hier ben ik echt heel erg blij mee. Dan eigenlijk gewoon een heel basic truitje. Deze kom ik echt tekort in mijn kledingkast. Ik heb heel weinig basics. Ik vind basics juist super chill. Want je kan er van alles mee combineren. Je kan hier ook gewoon bijvoorbeeld weer een trui overheen doen. Dan heb je toch weer lange mouwen eronder. Maar wel weer cropped. Dus ja, deze vind ik ook echt heel erg leuk. Heel chill. Deze broek is trouwens van Worst Behavior. Worst Behavior heeft zo chille dingen. Echt, oh, lever echt in. Maar dus gewoon even een chille basic. Ook ben ik echt heel erg blij mee. Ik heb ook een basic shirt. Dat is deze. En ja, dit is ook gewoon super chill. Om gewoon lekker te chillen. Of om onder een trui te doen. Want ik heb het dus gewoon zo koud. Dat ik gewoon een hemd, een shirt en een trui aan wil. Omdat ik het anders gewoon echt koud heb. Dus dan is zo'n shirt echt perfect. Gewoon lekker oversized. Ik kan ook lekker in slaap en chillen. Dus dat vind ik echt heel erg leuk. Dan dit geweldige glitter topje. Echt, hoe cute. Het is echt met allemaal steentjes.
heel erg mooi. Echt zo'n leuk patroontje. En ook leuk dat hij dus een beetje zo loopt. Ja, sorry, die broek zakt heel de tijd af. Maar ja, dat vind ik echt wel leuk. Ook voor uitgaan, voor de kerst, voor de feestdagen. Misschien met oud en nieuw of zo. En dan zo aan de achterkant best wel een lage gesneden rug. Dus dat is ook echt super mooi. Dus hier ben ik ook heel erg blij mee. Echt, ja, echt items die ik nodig heb gewoon. Dan deze trui. En deze vind ik ook fucking leuk. Die zit hier zo'n rits. Dus dan kan je hem lekker dicht doen als je het koud hebt. Die is gewoon zo ook echt heel leuk. Hier zou ik bijvoorbeeld echt een shirt onder dragen. Want anders vind ik het gewoon echt veel te koud voor mijn buik. Ik moet echt gewoon iets lekker om mijn lichaam heen. Dus ja, deze vind ik ook heel chill. Lekker voor op kantoor. Lekker warm. Helemaal chill. En dan als laatste ben ik echt meest benieuwd naar is deze witte jurk. Deze wil ik dus misschien vanavond wel aan, want hij is wel warm. Maar wel cute. Oh my god, deze is echt niet normaal leuk. Hoe leuk. Hier met die lijnen zo. Dit is toch echt te leuk. I love it. Maar het is een irritant kaartje. Ik weet even niet wat ik hierbij aan moet, want ik heb dan wel een panty bijvoorbeeld. Maar welke schoenen moet ik hierbij aan? Scheiza. Ik ga even kijken. Ik heb deze van Cecile gepakt. Alleen, ik heb haar maat niet. Deze is echt veel te groot, maar het zou er zo leuk bij staan. Nou, in ieder geval, dit waren wel alle items. Ik ga even kijken hoe ik dit kan combineren. Wat de fit wordt voor vanavond. Maar dat gaan jullie sowieso zien. Dus vergeet zeker in mijn kortingscode SARA25 te gebruiken. Als je dus 25% korting wil. Echt superveel. Ik ben eigenlijk wel blij met haar. Ik vind het echt helemaal leuk zo. Ik moet even een make-upje opdoen en dan... Ja, dat voel ik mezelf helemaal. Yay! En ik ga gewoon echt een jas aan doen die tot de grond komt. Dus echt, ik word een Eskimo. Maar dat is heerlijk. Kijk eens wie we daar hebben, Leili! Nou, als er iets is wat Leili haat, dan is het alleen zijn. Ja. Dus misschien moet ik maar bij jou blijven, hè? Oh, Leili, Leili. Kijk eens in de camera. Oh, wie herinnert Leila nog dat ze zo'n kleine baby was? Oh ja, oh my god. Ja. Dat was ook wel een vlog. Ja. Oh, ik zal even laten zien hoe de final look is, jongens. Ja, wat ga je erop doen? Erop doen. Hier. Je hebt echt een ziek mooi figuur, hè? Nee. Komt het zo mooi? Ja, ik zweer. Ja, nou, weet je wat het is? Ja. Ik ben met mijn girlie weer bij Secret Garden. We hebben zoiets lekker zelf. Lekker guacamole. Some of them. Pretty girl. Sorry, ook gemaakt. Jongens, dit is echt goed. Dit is een tostada. Lekker crispy. Met guacamole. Nou, deze smaak ik schat. Oh my god. Het is zo lekker allemaal. Echt heel leuk. Je bent echt zo wazig. We zijn voetbal kijken, maar het is zo spannend. Help. Ik heb je been. Zijn mijn been gewoon vast. Omdat het zo spannend is. Het is al 2-2 Nederland-Argentinië. Wat gaan ze er doen? Penalties of? Nee, extra tijd. Oh, extra tijd. Jongens, extra tijd. Chagrijnig. Mijn bank paste niet door het fucking trappengat. Echt, ik voel gewoon alleen maar chagrijnigheid door mijn lichaam heen. Flo, ik word helemaal gek. Het paste gewoon niet. Echt. Dus nu is die bank mee terug. En nu wordt die maandag opnieuw geleverd. En dan komt mijn vader helpen om hem door het raam te takelen. Maar echt, ik kan hem niet chagrijnig krijgen op het moment. Ik ben er echt helemaal klaar mee. Wat een fucking gezeik. Goedemorgen, man, trouwens. Nou, de meid is weer thuis. Het is 4 uur. Ik heb een uur om het voorgerecht te maken en mezelf klaar te maken. Nou, dat gaan we natuurlijk nooit redden. Dus ik ben sowieso te laat.
Ik ben echt fucking brak. En daarom gaat gewoon alles fout vandaag. Echt. Holy shit. Het zit allemaal tegen. Ah. Maar ik heb dus vandaag kerstdiner. Wel heel leuk. En ik ga zalmtartaar als voorafje maken. Dus ik heb even een spulletje voor gehaald. Heb je lekker van die nori crackers, bosui, limoen, avocado, sriracha, zalmpie. Ga ik even snaren. Dus het komt helemaal goed. Oké, okay, we zijn helemaal gefliekt. Ik heb mijn haar weer zo gewaved. Ik heb een mooie make-upje op. Dus je leuke oorbellen weer. En een glitterjurk. Van Pieces. En lange zwarte moeder. Laarzen. En ik ga er nu vandoor. Ik heb er echt zoveel zin in. Ik heb alles voorbereid voor mijn voorgerecht. Dus dan moet ik het daar alleen nog maken, zeg maar. En nori crackers. En dan heb ik bos ui, zalm en avocado. En ik heb die zalm helemaal lekker met sriracha mayo en zo gemarineerd. Yum! Deze fucking mooie dames. Echt niet normaal. En we hebben hier allemaal cadeautjes. Zo leuk. En kijk dan hoe ze het versierd heeft. Dat kan toch niet? Echt. Zo cute allemaal. Helemaal leuk kerstdiner. Als je dan nog een keer doorleest, dan moet lekker bekken. Wow. Sophie gaat beginnen met de cadeautjes. Ik ben zo benieuwd. Oh mijn god. Wie heeft deze foto met kijk, hè? Kijk. Nee! Wat is het? Wat is het? Met die dude uit Antwerpen. Ik ken jullie jou. Zijn we nu allemaal aan de hand? Wat leuk! Ja. Nou, dat is heel grappig. Ik weet het niet. Ik weet het ook niet. Nou, nu... Of course. Ja. This is the first... Round. Round. Helemaal gezellig met de kerst. Zo leuk. Ik jou met we hebben zoveel leuke gedichten. Ik heb een gedicht van Sophie. Dit is niet normaal, jongens. Mijn gedicht is echt niet normaal. En Bo heeft champagne gepopt in haar eigen hoofd. Het is gewoon letterlijk ontploft in haar gezicht. En we hebben allemaal leuke cadeaus. Ja, ik ga het allemaal kijk, mijn echt... Mijn moeder die stuurt ze gewoon als jullie nog mannen zoeken. Gaan nu naar de klinker en dan gaat ze foto's maken. Nee! Laat mij even je moeder mee. Jongens, kijk hoe leuk. Ik heb deze fotolijst gekregen met een foto van ons. Oh, ik krijg handboeien. Leuke Parijs natuurlijk. Kaars. Nee, ik heb hem echt op die foto. Ornament. Saar, wat? Waar is jouw telefoon? Waar is mijn telefoon? Iemand heeft Sophie. Oh, dat is met mijn telefoon. Oh, hier niet. Ah, sorry, maar dit is lekker. En dit is echt niet normaal. Is dat op mijn telefoon? Ik weet niet meer. Jawel, ik heb die gemaakt. Oh, haha, die is goed. Jongens, kijk dit. Hier. Oh nee, het is geen live foto. Ik ga mezelf. Ik ga vandaag even goed bezatten met een heerlijke pumpkin spice. Latte! Dit is toch geweldig? Wat een top dingen. Ja, echt zo leuk. Het is geen live. We hebben twee voorgerechten op en we zetten gewoon op. Wil iemand nog even een laatste foto? Ja. Oh, we hebben nu een truffelpasta met echte truffel erop. Dat is niet normaal. Doe kaars. Oh, dit wordt zo lekker. Meid. Oh, dit was een keer dan. Wat een genotje. Oh, rode wijntje is geen bij jou. Ja, niet normaal. Een beetje extra rode ja, wijn. Ging helemaal niet meer. Ik wil ook rood. Ik wil ook rood. Ja, rood ga ik zo dronken. Oké, we hebben nu het echt hoofdgerecht. Wat is dit? Kan ik het eten? Een stukje vet, denk ik. Hij heeft zeker die barbecue. Ja, even eerlijk. Ja? Ja, omdat hij aangepikt is. Maar dat wel lekker. Oh, ik heb die bril nog op. Je smaakt een beetje crunchy. Je proeft wel crunch. Het is heel lekker. Mmm. Ik vind alles een moment lekker, denk ik. Lekker. Dank je. Lekker. Oh, goed. Ja. Goedemorgen, maar het is vandaag zondag. Gisteren was echt super gezellig. Was echt heel leuk. Ik ben nu weer thuis. Ik heb namelijk bij Stan geslapen. En vandaag is zijn broertje jarig. Dus vandaag hebben ze verjaardag. Maar ik ben heel veel naar huis gegaan. Ik kom mijn ouders ook even zien. Even gedoucht. Stan moest ook werken overdag. Dus en klaar. Ik moet nog even klaarmaken hoor. Maar ik kreeg een super leuk pakketje binnen van Catrice. Dus ik wilde het jullie even laten zien. Vorige keer kreeg ik van Essence. Nu heb ik van Catrice. Super leuk. Hier staat het allemaal. Echt heel leuk.
Eliminating Primer Brow Fix. Oh, wat leuk allemaal. Ik zag hier al die vier koolpotloodjes. Die zijn waterproof. Dit is echt heel leuk. Je kan er echt van die vette looks mee maken. Dan een mascara. Natuurlijk altijd goed. Dan dus die Lift Up Brow. Heel erg benieuwd naar. Mooi oogschaduwpaletje. Ook echt heel erg mooi. Super leuke kleurtjes voor de kerst en zo. En lippenstift. Heel peachy, maar wel mooi. Echt bijna hetzelfde kleurtje als dit. Ja, wel leuk. En dan dus dit. Glowifier Illuminating Primer. Hier ben ik echt heel erg benieuwd naar. Dit ga ik sowieso uittesten. En dus zo'n brow fix. Wat chill. Dat is ook helemaal in de laatste tijd natuurlijk. Oh my god. Dit is echt niet normaal. Kijk mijn wenkies. Hoe goed en perfect ze zijn. En ze blijven ook gewoon echt zo zitten. En het is dus die Catrice Brow Fix. Echt, Catrice en Essence blijven me soms gewoon zo verbazen. Want het is zo cheap. En soms is het zo goed. Dat ik denk, hoe is het mogelijk? Nou, we moeten nu natuurlijk nog even zien hoe goed het blijft zitten. Maar het zit gewoon meteen in een model. Het blijft ook gewoon zo staan. Want ik heb echt zo'n dure Sobrow. Nou, het werkt echt voor geen moker. Maar dit is echt gewoon fucking perfect. Dit is gewoon precies hoe je het wil. Oh my god, ik ben hier zo blij mee. Maar, en ik heb ook deze uitgeprobeerd. Ook heel erg mooi. Dus echt super chille producten. Oh, en dit witte potloodje heb ik gebruikt. Hier onder mijn oog zo. Het is helemaal leuk. Ja, helemaal blij met deze producten hoor. Echt nice. Echt heel nice. Oké, dan was dit alweer de weekvlog. Het is maandag en ik ben gisteren vergeten de weekvlog af te sluiten. Again. Echt, oh my god. Maar ik denk altijd van, ik ga misschien nog wel even vloggen. Dus misschien sluit ik het af voor niks. Maar altijd ben ik op zondagavond met Stan. En doen wij gewoon niks. Doen we gewoon chillen of gezellig met onze ouders eten. Gisteren was zijn broertje, ja, gaan we lekker eten met z'n allen. En dan zijn we lekker een spelletje gaan doen en gaan slapen. En dan, ja. Maar goed, alsnog heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik hoop dat jullie de vlogs ook leuk vinden. Dat ik dus nu op mezelf woon in Amsterdam. Het is natuurlijk gewoon nog een beetje wennen en zo. Maar ik vind het helemaal chill. Gewoon. Ik geloof nog steeds er niet dat ik hier woon. En dat ik op mezelf woon. Het voelt niet echt heel erg zo. Want het is op zich niet een mega groot verschil. Thuis kookte ik ook heel erg vaak. Ja, ik ging ook schoonmaken. Ik ging gewoon helpen. Ik bedoel, ik ben 21. Ik kan echt gewoon mijn moeder helpen met shit. Dus niet echt per se een heel groot verschil eigenlijk. Gewoon helemaal niet. Maybe I'm made for this. Nee, ik denk dat het ook is. Omdat ik gewoon maar 2 dagen op kantoor werk. Dus ik heb gewoon heel veel vrije tijd. Heel veel, nou niet vrije tijd, maar tijd dat ik thuis ben om tussendoor huishoudelijke dingen te doen. Terwijl ik vandaag heel erg aan het werk. Maar ik kom wel tussendoor een wasje draaien. Snap je? Dus dat is wel heel erg chill. Maar goed, ik hoop dat je het leuk vond. Ik heb iets in mijn ogen zitten. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet je girl niet te supporten. Met liken, subscriben, delen. Volg op de gram, op TikTok. Nee, heel erg bedankt voor het kijken. En dan zie ik jullie snel weer. Doei doei. Yes, I'll be on my way now.